Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get. Jongman, nou, van wie kom keer je zo? Of verwacht je man niet zo? Ja, ik kom keer niemand. Keer niemand. Is het nou? Enige ding, is het alleen, zoveel die company geven. Dit is een gave jongman. Dit is een baie gave jongman. Nou, ik kan zien als iets aan je plaat, dat is baie gewig op je spoor. Gesels samen met mij. Wat gaan aan? We beginnen praten daarover. We gaan elke tijd te beginnen. Zwaar maar aan te denken. Wat nog? Om te praten van dit. Try maar net die beste praat. Maak jou hart skoon. Dat is het enigste way om my gewig van jou skouers af te kry. Stel samen met maak oop. Broer. Wat daar was mijn master. 2 jaar geleden was hij in een ongeluk. De dochter zei dat hij gewas op hem brengen. En hulle vergeet om baie. Hulle vergeet om wie ze mensen rondom. Nou en dan vergeet hij van mij. Zijn klein broertje. Het is hard om hem zo te zien. Ik kan het niet vatten. Er gaan moeilike tye kom. Eintlik die woorde om te beskryf hoe my innige simpatie vir jou broer. Maar wees sterk. Wees daarvoor. Met al die moeilike tye. Onthou, God het 'n plan. Al lyk dit wel die plan gaan nie volgens wat jy dit beplan het. Maar onthou altyd, na elke donker storm gaan daar lig. En die lig het, gaan er weer nuwe vreugde kom. Wees daar vir jou broer elke oomblik. En maak asof elke oomblik wat jy saam met hom spandeer, asof dit die laaste oomblik is wat jy op die aarde is. Wees sterk, Boeta. Wees sterk. Nog. Ik had die verwacht. Dat mijn broer. Jou broer? Voor mij motiveren. Bij omdat wanneer ik zwak is. Jou broer? Hij is mijn broer. Hij is die mens van wie ik praat. Mijn grootbroer Jacques. Jacques? Hij is Jacques. Nathan? Is ik niet.